Aannemers van de vuilophaal die jarenlang gewerkt hebben voor het ministerie van Openbare Werken zijn er buiten de boot gevallen. Simpel om een nieuwe regel welke er nu is ingelast en dat is dat deze aannemers voertuigen moeten hebben, krakperswagens moeten hebben en andere voertuigen om hun werkzaamheden uit te voeren van bouwjaar 2000 en of hoger. Hierover is er niet eerder met hun gesproken. Dit is als een verrassing voor hun gekomen. Maar ook nog andere zaken die wijzen dat zaken niet zo transparant, maar ook niet zo netjes zijn afgehandeld. We spraken met de woordvoerder, de heer Robert White, die ingaat op tal van mankementen welke hij er geconstateerd heeft. Ik ben meneer Somaro, vuilophaal, RB, afvalservice. Ik ben meneer White, Robert, R White Transport en Vuilafvaldienst. Een van de oudste aannemers van VOV. Ik ben mevrouw Bijzonbaar. Ik sta namens Green City, dat onder naam staat van mijn moeder. Wat is de reden dat u ons in feite hebt laten komen? De reden is dat bedrijven broederlijk zijn geworden. Dat is eigenlijk de hoofddoel. En ik kan niet met onrecht. Men kan niet zo omgaan met mensen. Er zijn bedrijven die andere 14 jaar, andere 15, andere 6, andere 8. Ze hebben ook hun bijdrage geleverd in dit land. En ik verwacht van de staat. De staat is om het volk te dienen. Een minister zit daar om de volk te dienen. Hij is geen God, hij is geen dingen, maar een dienaar. Dus ik verwacht ook van hem dat hij ook kijkt naar de mensen die ook hun kracht hebben gegeven. En dat ze niet brodeloos worden gemaakt. En dat is de reden. Kunt u ons precies aangeven hoe brodeloos? Brodeloos in die zin, kijk, als je kijkt naar de aanbesteding, laatst gehouden aanbesteding. Is dat precies geweest? Dat is op 3 februari. 3 februari. En daar bleek dat alvast bij de aanbesteding het verkeerd is gegaan. En Kunt u het even nader uitleggen? zeker weten. Voor u ligt hier een boek aanbesteding reglement. Even oppakken. Ja, aanbesteding reglement van werken in Suriname. En daar zijn er regels die het ministerie ook aan moet houden. Dus vandaar dat ik zeg van ik zet dit, laat het gemeenschap ook weten, ook het ministerie zelf. Want misschien zijn er geen deskundigen daar, dan wil ik ze adviseren om dit te lezen. Want in het boek staat dat je geen aanbesteding in 2 dagen kan houden. Kan niet. Er zijn regels en daaraan moet men houden. Volgens dit handboek, hoeveel ruimte moet men jullie geven? Ik ga het voor u citeren of laten zien. Op hoofdstuk 2, artikel 4. De aanbesteder maakt het voornemens om een werk openbaar aan te besteden tenminste 14 dagen voor de tijdstip van aanbesteding, bekend in het advertentieblad van de Republiek Suriname of in landelijk verspreid dagblad. Hij kan volgens dit voornemen op een andere wijze bekendmaken. Maar de duur is belangrijk. Zelfs de kortste procedure is 14 dagen. Dus dit is een normale openbare besteding en dat is niet het geval. Het geval wat we hebben meegemaakt is, we zijn gebeld geworden, dus ik althans, door meneer Bolanat Narain. Die zegt, meneer White, dinsdag kan je bestek kopen. En tot mijn verbazing, 3 aanbesteding. Hoeveel ruimte heb je om je dingen te regelen? Dus dat is de vraag. Terwijl je rijdt, je bent bezig te rijden, want het was een lopende contract. Het was een lopende contract tot 27 februari. Dus ik was aan het rijden, maar je moet tegelijkertijd ook gaan aanbesteden. Dus je moet je papieren dingen in orde maken, je moet dit in orde maken. Oké, dan nog heb ik gezegd, oké, ik ga. Ik moet het doen, want dat is mijn werk. Dus binnen een fractie van een paar dagen moet je al die dingen in orde maken. Oké, het is gelukt. Het is ook ingediend. Met specificatie alles. Maar wat blijkt, de dag daarop
moeten we dan gaan keuren. En we rijden. Oké, dan nog zijn we gaan keuren. Geen probleem daarmee, dan nog zijn we gaan keuren. We zijn gaan keuren. En wat blijkt daar, toen ik 26 mijn bestek heb gelezen, toen ik het al heb gekocht, dan pas zie ik, dan pas kom ik achter dat er een stuk staat dat je een bouwjaar van 2000 moet hebben. Je koopt geen auto bij Kerpalani. Je koopt geen auto bij Lucky Store. Dus ze moeten je een overgangsfase geven. Ik bedoel, ik ben 21 jaar. Wat? Het staat ook in het bestek dat je ervaring moet hebben. Ik zie daar 10 nieuwe mensen. Hebben die mensen ervaring? Dat staat ook in het bestek. Dus als je mij afkeurt op basis van mijn bouwjaar, dan moet je die mensen ook afkeuren op basis van zijn ervaring. En een ander punt wat ik wil meegeven. Ze hebben hier, ze praten over een gunningscommissie. Een gunningscommissie gun niet. Een commissie geeft adviezen. Ik geef ze door, want ik ken het ministerie op en top. En ik zeg het dit aan de minister, letterlijk aan de minister. Men houdt de minister voor de gek daar. Ik zeg dat. Omdat de gunningscommissie ook advies moet vragen van vuilophaal. Wie zijn de mensen? Wie zijn de ervarende mensen? Wie komt conform de regels? Je kan niet op basis van theorie. Oké, mijn auto is 2000, binnen de 2000 is afgekeurd. En dan nog praten ze niet over de waarheid. Want ik ga je straks stukken wijzen waar ze niet de waarheid naar buiten brengen. En vandaar dat ik zeg, het is niet eerlijk. Waarvoor ik vecht hier, is niet omdat ik wil zijn wat ik niet ben, maar dat het eerlijk moet omgaan. Ze moeten eerlijk, die ene steen moet voor die ander. Dus als dit geldt voor die ene, moet het ook voor die ander gelden. Een stukje transparantie. Transparant. En dat maakt me zorgen. Als je praat over transparantie en openbaarheid van bestuur, dan vind ik dat hij, want hij komt vaker in de media. Vaker, ik volg hem. Ik volg hem vaker. En ik ben iemand, je hebt me nooit ondervraagd. Ik zit aan de kant, dit is voor het eerst. Maar ik heb je speciaal uitgenodigd, omdat ik wil het via e-media doen, omdat ik hem vaker in e-media heb gezien. Dus vandaar dat ik die eerste opslag, meneer Ganes, moet komen. Want ik wil het ook via meneer Ganes doen. Want wat ik hier zeg, is niet uit de lucht gevallen. Ik ken mijn vak op en top. Laat me u wat vertellen. Dan misschien gaat u begrijpen. Bij de wisseling van de wacht heeft meneer Bolanat Narain me uitgenodigd voor adviezen. Hij weet dat ik ervaring heb, de expertise heb. Dus, en hij was voor 2010 al daar als OD. Dus die man die kent mij. Hij heeft me speciaal uitgenodigd. Ik ben daar op zijn kantoor gegaan. We hebben uitgebreid gesproken. Wat zijn de woorden van meneer Dingen? Ik heb mijn dochter gebracht. Kijk, daar is mijn dochter. Bachelor. Ik ben samen met haar naar daar geweest. En wat zijn de woorden van meneer Bolanat Narain? Robert, een nieuwe wind waait nu. Wij zorgen ervoor dat niemand broedeloos wordt. Geen enkele aannemers wordt weggeschopt of weggetrapt. Wij zorgen ervoor dat we een eerlijke verdeling doen. Dat iedereen werk krijgt. Ik ga vanuit op je woorden, want jij bent de coördinator. En ik lees iets op een ding hier, want op een van de dingen van de stad, dat die zegt, in samenspraak met de coördinator is dit opgemaakt. Vriend van mij. Een ander punt wat ik wil geven, is, ze komen nu uit met de raming. Meneer White is die deskundige weer. Maar ik ben buitenstaander, ik ben onafhankelijk. Ik geef mijn krachten graag. Een zekere meneer Mohabir, die de opdracht heeft gehad om een raming te maken, die kan niet eruit. Die man belt mij en die vraagt mij, meneer White, ik zit vast. Ik zeg, maar met wat zit je vast? Ja, ik heb een opdracht gehad, het moet zitten, want als ik het niet maak, komen zo in problemen. Ik heb gezegd, wat wil je weten? Ik heb hem uitgelegd hoe hij het moet maken. Omdat dit iets, nou een computer, ja. Ik werk jaren en ik weet wat ik zeg. Die man neemt alles van mij, we komen op een bedrag, toen heb ik gezegd, oké, that's it. Hij presenteert dat, ze gebruiken dat tegen mij. Tegen mij, dat is jammer. Ja, dat is jammer. Waarom ik dat zeg? Mijn raming en die van de staat verschilt nauwelijks 40 of 50 gulden. Let wel, 40 of 50 gulden. Want ze zijn gaan puzzelen even in dezelfde raming. Van luister, we gaan. En een persoon, dat zegt het bestek ook.
de inschrijver komt in aanmerking, dat wordt vergund op basis van de laagste rekening houdende op de raming van de staat. Denk wel goed wat ik je zeg. En dan komt een aannemer die schrijft in van 1900, terwijl de raming 1273 is. Dan krijgt de aannemer dat werk in nota bene 6 weken. Nota bene 6 weken, omdat hij een bouwjaar boven 2000 heeft, is dat belangrijker. Is toch een wet? Die 2000 is een wet. Ze hebben gezegd een wet. Maar dat andere ding is ook een wet. Die raming, die gedeelte is ook een wet. Die ervaring is ook een wet. Je schrijft die mensen op basis van die dingen, terwijl jij mag gewoon eenvoudig met een telefoontje, je bent niet in Amerika gewoon. Niemand heeft me gezegd dat ik op bouwjaar. Ik heb het gelezen. Maar tot de dag vandaag weet ik niet waarvoor ik buiten ben. Ik heb het gelezen. Alleen heeft Pancho heeft ons gebeld, mijn dochter gebeld en zegt van, meneer White, u bent zondag, geen werkdag. En dan zegt hij, u bent niet in Amerika gewoon. Punt uit. Dus tot de dag van vandaag heb ik geen antwoord gehad op grond waarvan ik buiten de boot ben. Dat is 1. Een ander punt wat ik wil de minister goed begrijpen wat ik zeg. Een zekere heer en een andere, die is P, hè? P, is een broer van hem. Ja? Die heeft ook weken gehad, ook container gehad. Begrijpt u me goed? Laat de minister dat weten. Wat is het? Belangenverstrengeling. U gaat die broer controleren, meneer. En wij zitten hier zonder werk, iedereen broedeloos, terwijl ze hun schatrijk daar maken over zaken. Ik kan niet meegaan met die situatie, met die organisatie. Ik kan niet. Ik heb brieven geschreven via mijn advocaat naar openbare werken. Voor inzage. Dat zelf kunnen we eens geven als antwoord. Hoe fatsoenlijk moet ik ze beoordelen? Is onfatsoenlijk. Een minister als Nuru Mohammed, ik verwacht niet van hem. Hij praat over transparantie. Hij praat over openheid van bestuur. Iedereen kan bij me komen. Men stuurt een app voor hem. Men stuurt een app. Een collega van me stuurt een app. En hij zegt, dit jaar kan ik niet helpen volgend jaar. Omdat de gunningscommissie voorbij is. No! De gunningscommissie gunt niet, meneer Ganes. Laat mij hem zeggen, de gunningscommissie gunt niet. Weet u wie gunt? De raad van minister gunt. Niet de commissie adviseert. Als ze niet weten, dan ga ik ze leren. Ik zeg dat. Ik ben langer in mijn vak. Ik weet wat ik zeg. Niemand komt de dingen voor me voorlezen. Als ze me niet willen geven, no sweat. Maar laat de gemeenschap het weten en laat de minister het weten dat hij met een deskundige praat. Ik heb hier meneer Ganes, ik heb hier een schrift. Ik haal container weg. Ik wijs een schrift, container in 2000, met de hand. Met de hand. Omdat, ik kan lezen, met de hand zijn Vlustraat, Academie, Jaconessenhuis, met de hand. Dat was mijn ontgroening. De wagens van openbare werken waren kapot. Ze hebben mij gestuurd om het te doen met een pick-up. Ik heb het ook gedaan. Met plezier. Ik heb dat gedaan. Kijkt u. Al die dingen. Kijk die namen. Je kunt ze allemaal. Je ziet allemaal. Zijn plaatsen die ik heb opgehaald 2002. Ik praat niet over vandaag. Ik weet zelf de olifant. Hey! Dan begrijpt u al. Dan begrijpt u al. Maar dit is alleen een voorbeeld dat ik geef om de minister te wijzen dat ik niet van vandaag ben. Dus dit praat ik over 19 jaar terug. Heb ik dit ook gedaan. En ik moest ontgroening voordat ik ging werken. Nu koop men een auto. En dan heeft hij morgen een werk. Nou, hier heb ik op 25 is mijn naam. White Robert. Die opmerking is? Ja, die opmerking is voertuig aangeboden 4999 GV, keuring vervallen. En mijn bouwjaar is beneden 2000. Ik wil je laten zien naar die auto en het staat daar. Kijk, die auto staat daar. En je kunt ook naar die kentekennummer en kijk hier. Ja, die keuring. Kijk het hier. En kijk mijn keuring hier. Die 99 dingen. Kijk,
Wanneer het vervalt? 10 augustus 21. 1 augustus. 1 augustus 2021. Dus wat hier staat is incorrect. Een ander punt wat ik wil aangeven is meneer Olensky. Meneer Olensky staat hier. Hier staat geen verzekering, keuring en dingen ingediend. Die man heeft 5 auto's en kijk, al die 5 keuring, verzekering, alles staat hier. Kijk die. Even wijzen of het op zijn naam is. Ja. Ja. Kijk. Ja, Ja, Olensky Eduard. Kijk die. Olensky Eduard. Dus is een ander kantekennummer. Is het allemaal? 1 HV. Is het hier? Dat is een ander weer. Ja. Dus allemaal zijn 5 heeft hij ingediend. Allemaal op Olensky. Kijk die. En hij, op basis van dit heeft hij 0 gehad. Dus de informatie die daar staat klopt niet. Klopt niet. Is incorrect. Is incorrect. Dus ik geef alleen aan, als ze fouten hier maken, en de minister misschien niet op de hoogte is, ik kan de minister nu op dit ogenblik misschien niet blijven, want hij moet het aangeboden krijgen. Mensen moeten hem presenteren. Laat hij deskundige mensen daar zetten die weet van zaken hebben. Maar als aannemers, heer Olensky en de overigen, gaan jullie dit precies, heer White, Ja. gaan jullie dit precies zo laten? In elk geval, meneer White niet en meneer Soumarou niet. Ja, anderen ook niet, ja. En- Wij ook niet. En in elk geval, ik moet praat van namens de wij drie. sowieso komen. Ik ga het niet zo laten. Ik ben bezig al naar de groene tafel te gaan. Als ze niets doen, dan wordt het wel, want ik heb alle stukken hier. Ik heb bewijzen hier, ik kan alles aantonen. Dat ze niet in de juiste volgorde hebben gewerkt, want er is een reglement. De staat dient ook hieraan te houden, ik ook. En ik blijf het zeggen, dat heeft mijn guru geleerd, overeenkomst trekken partijen tot de wet. Dus wanneer je een overeenkomst hebt, zonder die 2 mensen te praten en in dialoog te gaan, kan je niets oplossen. Dus daarom zeg ik ga het niet zo laten. En in het kader van wederhoor hebben wij dan ook contacten gelegd met OW-minister Riyad Noor Mohammed voor een reactie. Echter hebben wij de minister, of zijn we niet in contact gekomen met de minister, opdat de minister kan reageren op de aantijgingen, op de zaken welke naar voren zijn gebracht door de aannemers.